Nee, dit zijn de Ugly Joes van Zena. Even bij de les blijven. Er staat achterop staat een tekst. Ik weet niet of jullie het goed kunnen lezen, maar er staat hier: identiteitsnummer, nou dat zal allemaal wel. Verboden af te geven aan kinderen onder de 16 jaar, nou dat zal ook allemaal wel. Gebruiksaanwijzing: fluitbom ontsteken aan uiteinde van de lont, onmiddellijk in de lucht gooien en zichzelf snel verwijderen. Enkel buiten gebruiken. Vonden wij een opmerkelijke tekst. Kreeg ik namelijk te horen van een fan. En we gaan eens even kijken hoe we dit moeten gaan gebruiken zoals het op de verpakking staat. De Zena erop geattendeerd, die gaan het aanpassen. Want het is natuurlijk niet de bedoeling van dit vuurwerk. Maar het is wel even grappig om te lezen hoe zij dat willen gaan doen. We kijken even of hier de kust vrij is. Want dat doen we natuurlijk weer zwaar illegaal. Is hem aan te steken en vast te houden. En als hij dan bijna is, de lucht in gooien. Levensgevaarlijk dus, nooit doen!